sinds sprong 2001 heb ik deze gave tussen aanhalingstekens mogen overnemen van Herman. In de eigenzelfde stijl te kunnen schilderen. Ik ben gewoon een superfan. En dat vind ik gewoon mooi te vertellen tegen mensen over Herman Brood. Hoe een fijne man dat eigenlijk was. Ik heb het van Herman. De passie, ja, alles heb ik gewoon gekregen op een of andere manier. Maar no drugs en no tattoos. Ik schilder pas na de dood van Herman en dat is na 2001. En ik kan het eigenlijk 100% namaken, maar dat doe ik niet. Ik ben geen Herman Brood, ik ben Herman Joop. Hoe probeer je dan anders te zijn? Mijn eigen ideeën erin te brengen. Maar ja, ik merk gewoon dat ik gewoon Herman zijn stijl telkens terugkrijg, hoe dan ook. Al schilder ik naar links, dan gaat het toch vanzelf weer naar rechts. Hier leek je nog helemaal niet op hem. Nee, ja, maar je wordt een beetje ouder en dan begint die look te komen. En ja, dan ga je eigenlijk ook tussen aanhalingstekens meer in die stijl proberen te, niet te evenaren, maar toch wel. Ja, iets uitbrengen naar iedereen van, ja, dat ik fan ben van Herman Brood. We gaan naar Amsterdam, naar Herman. Eerst het Southfleet en dan gaan we naar het Hilton. Herman, never die. Rock and roll. Just in time replaced by the new light of the open all night. Cha-cha, cha-set, set, set, set.